Ja, vandaag is de eerste dag dat de bomen op de Capellenlaan gerooid worden, zoals u ziet. Dat gaat in een rap tempo, want vanochtend zijn ze bij de Capellenpoort begonnen. En ze zijn nu inmiddels bijna bij de spoorweg. Ja, ik vind dit heel bijzonder. Het is ook heel bijzonder om de Capellenlaan zonder bomen te zien. Het is niet meer de Capellenlaan. Maar goed, er komen nieuwe bomen.